Simmerdijs had hij als skipper van de Gerben van Maan de handen vol aan het SKS-kampioenschap. Maar de komende dagen volgt hij ondachtig het EK korfballen. Wat heb ik met korfbal? Nou, ten eerste, we zijn hem opgegroeid. We zijn opgegroeid in Watten. Wij korfballen bij SV Sparta, Watten. Vereniging 100 en Zoon. Ja, we hebben in de jeugd vooral hele leuke successen beleefd. Op uw fysiek ziet ze een baltje met Erwin Swart. Die het morgen op een gediek het EK iepent in Catalonië. Ze wilden er net nog niet, hè? Hier maken we zaterdag los, dus ja, dat wordt een groot spektakel. Ik denk dat er al aardig wat kaarten weer verkocht voor de eerste 2 wedstrijden, dus ja, daar hebben we heel veel zin in. Nou, deze iedereen. Ja hoor. Ja, ik zou nog nog wel eens een wedstrijd met korfbal in, 2-3 keer in het seizoen en dan vooral hier in Kwaadzweg. En ja, ik vind dat spectaculair om te zien. Altijd een geweldige sfeer, mooie tribunes, mensen hebben het goed voor elkaar. Nog een 8. Oh, dit is druk, ja, dit is druk. Hij zit. Brouwer is het nog net verleerd. Oh, netjes. Hij wint zelfs een potje van International Erwin. Maar op het EK wil Erwin alles winnen. Ja, dat mag gewoon. Dat is heel simpel. Wij zijn de gedoofde favoriet en dat mag je weer meidje. Vanaf 98 of zo is het EK en nou, dat zat van mij nog nooit een keer verlend. Dus zit dit hier op webpakken. Maar ja, het is altijd wel, het moet wel serieus oppakt worden. Het EK begint morgen en Erwin gaat vol voor zijn 3e Europese titel. En van Zimmer wil hij graag een keer mee de scootjeziel. Dat lijkt me helemaal mooi. En als ze dan de titel komende Simmer pakken, dan zou dat helemaal mooi wezen. Dan ga je hem together wat te vieren. Hè? Dan gaan we together wat te vieren, dus goed plan. Zo, Clifford. Zo. Hey, succes met EK. Ja, thanks, doe mij het zien. De kost maar een keer del. Doe